Goh, ik ben gek op het strand. Ja, vooral om op te lezen, mag ik wel heel eerlijk bekennen. Maar joet, maar ik om de slag, want ik ren mooi met de lifeguards die tussen Simmer voor het eerst op skimuseum onder het werk binnen. Ja, ik kan het net helpen, maar ik krijg dan toch een pitsie die visioenen van, je weet wel die serie, hè? Baywatch, maar die prachtige, ja, Joost zei hem direct, nou, soepele. Soepele reddingsacties. Want daar gaat het om. Hallo, Goedemorgen. ik ben Miranda. Simon, Ik kom hier op Money in. wat we hier gaan doen is we gaan een zwemmersgebied uitzetten. Ja. Dat is een veilig gebied voor mensen om in te zwemmen. Hoe bepaal je nou het zwemgebied? Nou, de zee dat is altijd in beweging, waar stromingen. De Bimmuien, dat is dus een stroming die de zee intrekt. Verderop lezen nog een paar muien, daar lijkt er nog in. Dus een mui is gevaarlijk, dus hier tussen moet je hem dan het zwemgebied Ja. bepalen. Ja. Meneer, zou u tussen de vlaggen willen gaan zitten? Als er dan wat is, kom ik die redden, oké? Even zwemmeisken hun nou op bij de zee. Op stromingen, dus de meesten gaan vaak te vieren in het water, dan moeten ze net weer omkomen. Zouden u tussen de vlaggen willen gaan zwemmen? We hebben die werk nou vooral uit, want ja, ik heb van die Baywatch-achtige visioen, maar dat is net zo. Hè? Nee. Dat is absoluut net zo. Wij zijn de hele dag weer alert bezig met mensen te waarschuwen. En heel preventief eigenlijk. Mensen, ja, precies. soort chance? Ja, de mensen die joggen wel altijd even op van lifeguard zo. Ja. Ik wil eerst wel mooi op een actie, hè? Ik wil wel zien hoe dat gaat. Kom maar, joh. Best wie werk, hè, zijn reddingsoperatie. En dan ben ik toch meer een type om op het strand te lezen. Zonnebril. Kunnen jullie nog alsjeblieft? Dank je. Drinken. Heerlijk. Iedereen een beetje. Ja, best.